NK Vee beoordelen in Venray. Kinderboekenweek geopend. Het is vandaag 1 oktober. Dit is het Pelemaasjournaal. Het Nederlandse Mongozo Premium Pilsener is uitgeroepen tot beste glutenvrije pils ter wereld. Mongozo won deze prijs op de meest prestigieuze bierwedstrijden ter wereld, de World Beer Awards. Aan de bierwedstrijden deden 600 bieren mee uit 32 landen. Directeur Jan Fleurkes is trots op het feit dat het bier van Mongozo als beste glutenvrije pils is beoordeeld. Het is een uitdaging om bier glutenvrij te brouwen, aangezien gluten in de granen aanwezig zijn. Juist deze granen bepalen de smaak van het bier. Mongozo Premium Pilsener wordt geëxporteerd naar tientallen landen over de hele wereld. Sinds september 2010 is het bier op de markt. Mongozo bestaat sinds 1994 en is tevens bekend om de 5 exotische biersoorten. De dames waren geschoren, geknipt en gepolijst en zetten hun beste beentje voor. Er werd overal op gelet. Houding, lichaamsbouw, aderen, aanhechtingen van spieren en de inhoud van de uiers. Want we hebben het hier over koeien. Koeien op het Schouwburgplein. Wat doet u nou om die koe zo mooi te krijgen? Nou, die zijn vanmorgen zijn die mooi getoiletteerd. Toen zijn ze van tevoren, voordat ze hier naartoe zijn gegaan, een paar dagen van tevoren, hebben ze eerst... de meeste koeien kennen sowieso meestal geen touw. Moeten ze eerst goed touw maken. Deze koeien kennen het wel, dus daar hebben we geen werk aan gehad. Verder zijn ze van tevoren geschoren. Dus eerst zijn ze goed geschoren, dat ze mooi kort in de haren zitten. De uier mooi kaal geschoren, dan komt de uierweefsel er mooi uit. Daarna zijn ze een paar keer gewassen. En als finishing touch worden ze nog mooi getoiletteerd. Zo zie je vaak in de ruglijnen kun je zien waar nog de haartjes zo vrij staat dat ze optimaal erbij staan. En dan nog een beetje make-up, zeg maar. Hier wordt nog een beetje spray opgedaan dat alles er netjes tip-top op staat. En dan zijn de modellen klaar om mee te doen aan de nationale kampioenschappen veebeoordelen. Daarbij draait het niet zozeer om de koeien, maar helemaal om de veebeoordelaars. Waar let jij nou precies op als je zo'n koe beoordeelt? Het totaalplaatje, het frame, het uier. Het uier moet goed zijn, moet een voldoende hoog van de grond zijn, zodat het niet besmeurd wordt. En ook goede benen, de koe moet de benen goed gebruiken en dan kan een koe op een makkelijke manier goed oud worden. Dat zijn slechts enkele van de vele aspecten waarop een veebeoordelaar let. Maar het ging om een wedstrijd. Verschillende veebeoordelaars strijden tegen elkaar. En daar heb je weer mensen voor die daarop moeten beoordelen. Jullie beoordelen de beoordelaars. Ja. Maar waar let je nou op? Wat is het meest belangrijke criterium? Nou, op de eerste plaats moeten ze natuurlijk dezelfde volgorde hebben als dat wij hebben. En daar hebben ze hun verhaal ook vaak op gebaseerd. En we letten vooral op de inhoud, zeg maar, de argumentatie die daarbij hoort, inhoudelijk. Maar daarnaast ook of je ook een goede structuur in het verhaal hebt. Of je ook op een puntige manier, zeg maar, duidelijk kunt verwoorden wat de verschillen zijn. En daarnaast ook de presentatie natuurlijk een beetje. Of je geen twijfel hebt of het wel zekerheid is en of het wel duidelijk overkomt. Dus een beetje in die volgorde. Dus dat is in volgorde samengevat hoe wij dat beoordelen. Terwijl de modellen na uren in een make-overstal te zijn geweest hun plaatje hebben ingenomen op het Schouwburgplein, rijst de vraag waarom zo'n wedstrijd gehouden wordt. Nou, zo'n veebeoordelingswedstrijd die wordt georganiseerd om toch ook de passie onder de jongeren aan de gang te houden. Om goed te kijken naar de koeien. Hoe zit de koe in elkaar en hoe wil je het eigenlijk hebben? Nou, het NEK is de organisatie van en voor de jonge boeren in Nederland en tuinders. We zullen altijd met dit soort evenementen aan de gang blijven. Ook met name om de koppeling te leggen tussen wij als jonge boeren en de maatschappij zoals hier midden in de stad aan de hand is. Het NAJK is dus bezig het imago van boer te verbeteren en de verbinding met de inwoners van de stad te benadrukken. Maar of dat lukt? Omdat ik eigenlijk bang ben voor koeien, maar hier kunnen ze niet kort bij me komen. Maar ik vind ze toch wel mooi. Jij was een beetje bang voor de koeien? Toch niet? Probeerde ze te aaien, maar dat was een beetje moeilijk. Nee, maar dat deed ik toch. Doe hem nog eens aaien. Nee. Sam, aai hem gewoon. Nee. En de boer? Hij ploegde voort, zo luidt het gezegde. Maar hier was dat niet het geval. Hier konden ze alleen maar verlekkerd naar kijken. Je hebt zelf ook koeien? Ja. Hoeveel? 85. Waar? Welke plaats? Vredepeel. Wat vind je van deze koeien hier? Dit zijn mooie koeien.
Die wil iedere boer wel op stal hebben, denk ik. Motorcrosser Jeremy de Vink staat op het punt om het Nederlandse kampioenschappen in de klasse MX2 Nationale in de wacht te slepen. In de stand staat de Venrainaar maar liefst 114 punten voor op zijn naaste concurrent Jordi Kalveld uit Herwijnen. Per manche krijgt de winnaar er 60 punten bij. Voor de nummer 2 is het 54 punten en nummer 3 krijgt 50 punten. De kans is groot dat Jeremy de Vink op 7 oktober tijdens de wedstrijd in Prinsenbeek tot kampioen wordt gekroond. Gebeurt dat niet die dag, dan is er op 14 oktober tijdens de wedstrijd in Heeswijk-Dinter nog een mogelijkheid om de titel te pakken. De kinderboekenweek is geopend. 100 basisschoolleerlingen uit groep 5 waren vandaag aanwezig bij de start in de bibliotheek van Venray. Alle leerlingen konden vanochtend 2 verschillende workshops volgen. Het thema van de kinderboekenweek dit jaar is Hallo Wereld. Dat gaat zeg maar over wereldculturen en daarom hebben wij ook allerlei workshops ontwikkeld en bedacht die met dat thema te maken hebben. Dit is zeg maar de hoofdactiviteit en dan is er vanaf woensdag een tentoonstelling van de bekroonde boeken en een speurtocht. De kinderboekenweek stimuleert kinderen om te gaan lezen. Alhoewel de kinderen nu in het digitale tijdperk leven en veel tijd doorbrengen achter de computer, doet dit niet veel af aan het leesplezier. Ik denk dat kinderen nog steeds graag lezen. En ik kan niet speciaal zeggen dat wij heel groot verschil merken, maar wij merken wel dat scholen ook heel enthousiast zijn om kinderen aan het lezen te houden. Dus zeker met groepsbezoeken, met Klassica lenen, met dit soort activiteiten komen scholen toch nog heel veel hier naartoe. En daar zijn wij gewoon natuurlijk heel erg blij mee. Want niks zo belangrijk als van jongs af aan al met kinderen gaan lezen. Dan nog het weer voor de aankomende dagen. Dinsdag valt er vooral 's ochtends regen. Geleidelijk wordt het overwegend droog en in de loop van de middag komen er opklaringen en stapelwolken. In de namiddag wordt het 17 graden. Ook woensdag is het wisselvallig met een temperatuur van 17 graden. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 12 uur 's middags. 'S Avonds om 7 uur is de eerstvolgende nieuwe uitzending. Fijne avond.